In 2015 lust de provincie Friesland 4 ton uit om een tal bregen te verheyen. Hierdoor konden bootjevaarders makkelijker door de route komen. Maar daar is het werk nog net mee dien. Pompenbladen, rijt en oorhangende bjemmen maken deze route onbevaarbaar. Hoe vaak gaan we nog ver zitten, dit tochtje? Nou, ik heb net teld, maar ik 10 keer een zwief, zoals. Ja. Nou, en dat is op een paar 100 meter. Hoe vervelend is het? Ja, dat is heel vervelend. Hè. En vooral de planten die stoppen het water trouwens juist, die kun je nog wat ontwijken, hè. Maar er zit onder water een heel soort troep. Was net juist. En daar reikt het elke keer in vast. Mooie troep. Er is geen aardigheid aan. Er binnen PV'et bij, er is nog wat rot te komen, maar als je deze veert, ze beren veert en dan vooral op naar hydraat, naar Balzeta, daar is eigenlijk net te varen. Met een nieuwe subsidie komt er een plan om de vaarroute vrij te maken van waterplanten en bjemmen. De initiatiefnemers komen wel dan nog 10.000 euro te kwad. En dat moet bij elkaar worden met hulp van crowdfunding. Daarmee willen we dus die 10.000 euro binnenhalen en dat moet uit de meerskip komen. Mensen kennen een leuke actiekeepje, een beloning nemen we dat. En dat kost het al heel en die ondernemers die door dat alle jaar om niets is maar en die stratten dat maar dan in de pot. En dan zal ik hij in de toekomst gewoon lekker varen kennen.